Wie waren die echte Burgondiërs? De hertogen, Philips de Goede, Karel de Stoute, Maria de Rijke, die hier geregeerd hebben. En welke invloed hebben zij op Limburg en op de Limburger uitgeoefend? Hoewel wij in Limburg de Burgondiërs graag romantiseren als levensgenieters met een rijk en mooi leven, kijken onze buren over de grens daar heel anders naar. In de jaren 1460, 1470 heeft met name Karel de Stoute, Karel de Roekeloze zoals hij zou moeten heten, echt huis gehouden in die contraien. Heeft Luik volledig platgebrand. Heeft ik weet niet hoeveel inwoners, een vijfde deel van de inwoners volgens mij om het leven gebracht. De kunstwerken in de tentoonstelling komen voor een deel uit de eigen collectie, maar ook van veel grote internationale musea. Wat ik vooral hoop is dat mensen doorkrijgen dat Limburg, ondanks dat het slechts een grensregio was, niet onbelangrijk of oninteressant was. En dat er een heel complexe geschiedenis hier heeft afgespeeld, maar wel eentje die echt tekenend is geweest voor hoe wij vandaag met elkaar leven en voor hoe wij als Limburgers zijn.